De Afro-Surinamers moeten bij de volgende census als één groep worden meegenomen. Dit is het streven van de Federatie voor Afrikaans Suriname en andere Afro-Surinaamse organisaties. Iwan Wijngaard, de voorzitter van de federatie, zei gisteren bij de 28e herdenking van Kodjo Mentor en Present dat het de overheid is die de Afro-Surinamers gescheiden houdt. Wijngaard benadrukt dat de Afro-Surinamers, die we onderscheiden in Kriolen en Marons, allemaal één afkomst hebben. En vooral alle groepen moeten respect in streven. En dan respect is aan mij dat ik nu, dat is een jongeman die zo'n check-up is. Dat we nog kan praten in streven. Ik bedoel, dat is de grootste onzins aan de. Je nog kan de, ik moet ook alle volken, ik is aan neem, naar Konderpennig motto. Maar we moeten naar India en naar Indië, we moeten naar Indonesië en naar Indonesië. Senamama, Abraham, Taki, Ade Creole, Ade Maron. Dat moet een beetje nonsens zijn, dat moet een beetje grap. Wijngaarden vindt het van belang dat de Afro-Surinaamse gemeenschap gaat leren wie ze werkelijk is en dat daarvoor respect wordt opgebracht. Respect is namelijk een belangrijke factor voor de bevolkingsgroepen in Suriname om tot één te kunnen groeien.